Match proficiat, game winning goal. Ja, ik vind het game winning goal, maar het is wel gelukkig gewonnen, dat scheelt wel. Ja. Volgens mij heb jij persoonlijk een leuk weekend achter de rug, hè, met die 2 overwinningen en 3 goals. Ja, dus voor mij wel een heel goed weekend. Ja. Vorig jaar heb ik mentaal best een zwaar jaar gehad, dus ik moet zeggen dat om zo een seizoen wel weer in te gaan, dat wel heel erg motiverend is. Dus daar ben ik wel heel erg blij mee. Wat ligt dat aan? Kom je langzaam op dreef? Ja, maar ik heb gewoon een hele goede lijn. Kijk, ik heb er misschien wel 2 ingeduwd voor vandaag, maar 80% van het werk wordt voor me gedaan. Weet je. En als je twee goede lijnmaten hebt die voorin aan het werk doen en 2 goede die achterin heel veel dicht houden, ja, weet je, dan hoef je maar op de goede plek te staan. En daar stond ik vandaag 2 keer, ja, en dan liggen ze erin. Genoeg over de individuele kwaliteiten van jou. Qua manschaft gezien is het moeizaam vandaag, hè? Ja, weet je wat het is? We zijn elkaar nog aan het zoeken. Dus het is in een grote deel is het een nieuw team. Lijnen die nog niet veel met elkaar gespeeld hebben. We hebben natuurlijk wel pre-season gehad, waar we een maand de tijd hebben gehad. Maar ja, weet je, dan wordt nog wat met lijnen gegooid hier en daar. Maar we beginnen elkaar nu te vinden. En dan heb je af en toe heb je in zo'n dag dat je elkaar wat minder vindt. Maar gelukkig is het scorebord even wat anders verteld vandaag. Dus. Dan gaan we 24 uur terug. Toen vonden jullie wel elkaar goed, hè? Ja. Dus af en toe gaat het wel, af en toe gaat het niet. Hè. Dus, en Herentals winnen is toch niet voor iedereen weggelegd? Nee, dat is een hele zware. Weet je. Het is een heel fysiek team. En het is ook wel een team waar we al jaren aan gewaagd zijn. Dus het is wel fijn om daar in ieder geval met 6 punten het weekend af te sluiten. Wat deden jullie daar goed? Gewoon vuur, 60 minuten ijshockey. Dat is iets wat we de afgelopen paar jaar eigenlijk al gemist hebben. Dat we echt vanaf het begin, gewoon vanaf minuut 1 tot minuut 60, gewoon vuur hebben. Ja, en dan zie je dat zelfs als je wat minder speelt, dat het vuur wel heel veel voor je doet. En Mechelen, ik dacht in het begin, is een onderschatte Mechelen even. Ja, weet je, het is al jaren een team waarvan we weten dat ze halverwege eindigen. Dus dan ga je dan met een ander gevoel in natuurlijk. En dan laat je ook liggen op sommige punten. En dat moeten we niet doen. Daar moeten we wel van leren. Ben je nou een voorstander van die muziek hierachter? Ja, af en toe feestvieren mag wel, toch? Ja, want jullie staan op 1 punt van de Bulldogs. Ja, hopen dat we daar 1 punt boven kunnen gaan zitten dan. Dus een prima weekend wordt afgesloten met een 2e plaats op de ranglijst. Follow, zou ik zeggen. Ja, dankjewel.